zei mem. Praten is altijd beter als balten, schoppen en slaan, want daar komen bargebieden van, zei dus mem altijd. Nou is het net zo dat er een soort verstandige, lieke min leven wutjes uit in vrede komen, maar toch zoest het, net zoals mem, bij de moele aankennen matten. En als het hond haaien worst, giest maar naar boeten, daar haast om ons alle roemte. Het gas van dat witte hoeske van die, dat in wief maar net bankje kin. Kist die lekker uitjertje, genoegen nemen, maar oors net, als die bodyguards als publiek. Wist eens oors net als een bedoon jongetje. Wat is goed, het was net dielen. Die mem koe op het lijst, die een loon met die bezielen. Een laatste gjalp de hand thuis en de bek vrij. Want wat minst wel net, de wraad op de skipjen, nou stingst een voeg jongen te wezen. Bij die grutte knop en nog gruttere lilkens. Lekker koesen, meneer de president. Morgen prak Twitterzuster alweer heel oorzoer.